Oh, ik kan niet die derby mee, Zij, broer. los wint die derby. Zij zijn mallen, dat is de first team zien. Zij is de nosse vaste machine. Zij is met donuts, zij kan niet die derby. Weet je wat? Speel ze mij kein kak. Wat die? Speel het kak. Oh, als een Nusgang, die derby zijn Nusgang. Oh, joh, bek, broer. Maar dat is oud voor derbies. Als oud. Hij andere scholen. Als dat zij raken nou toe naar zij. Die mama naar zijn kinders kijkt, mijn broer. Go play zij. Ga spelen, ga spelen. Go play zij. Ga spelen, zeg. Go play zij. Hoje está, pega me olha de slap, ainda desenvolvi, me olha hoje está, pega hoje eu vou mostrar, ainda desenvolvi, me olha de slap, ainda desenvolvi, me ama legendar. Eu olho mais essa teta nos manufo. Skit fatal in the tribal and the new Persiko First my Peter's van na social Roses and Marico In the jokes I let in the try of Kayen. All doen dat voor Kayen. All doen dat voor Kayen. Jo, praat die man van Kayen hier en bij is. Ha? Wat is die van Kayen, ha? Wat is die van Kayen, ha? Die, als dat nooit is, niet Kayen, hij zit zij. Kayen! Zij, nooit. Kayen! Nooit. Zij. Mami, wie doet Maat, dat? hij bij zit. No. Is alright. Maat, hij bij zit. Maar we gaan zien. Ik ga mijn paar op. Ga nu baat doen, zij. Kayen! Nooit. Nooit. Zij. Zo, bek. Kayen! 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 Als nog iemand! Zij wat daar laat, zij is nog iemand! Zij is Kayen! Zij is nog Kayen! Als Kayen! Als nooit, zij. Oei, ja, nou, nooit. Kijk je, nog om je boord! Vive eu sou especial, ele só vai na letra. Suicide